Niet alleen in Nederland is het dit weekend extreem heet, maar ook in Engeland stijgen de temperaturen tot tropische waarden. Het dragen van bontmutsen in deze hitte blijkt echter geen verstandig idee te zijn, zoals blijkt uit beelden die tijdens de Colonels Review van afgelopen zaterdag zijn gemaakt. Tijdens de repetities voor Trooping of the Colour, het jaarlijkse defilé ter ere van de verjaardag van de monarch, zijn verschillende leden van de Grenadier Guards, de elitetroepen van het Britse leger, flauwgevallen. Op de beelden is te zien dat de anderen gewoon doorgaan terwijl een van hen op de grond ligt en op een brancard wordt afgevoerd. Na afloop bedankt prins William alle soldaten die hebben deelgenomen aan het defilé in deze zware hitte. Op sociale media schrijft hij: "Ondanks de moeilijke omstandigheden hebben jullie allemaal uitstekend werk geleverd." Op 17 juni vindt de officiële ceremonie plaats, waar ongeveer 1500 soldaten zullen deelnemen aan het defilé om de verjaardag van de regerende monarch van het Verenigd Koninkrijk, koning Charles, te vieren. De werkelijke verjaardag van de vorst valt op 14 november.